Een meisje zei een keer tegen mij, het is heel simpel, Karen Anna. Je hebt eieren van de supermarkt en je hebt eieren van de kip. Nou, dit schap ligt helemaal vol met de meest uiteenlopende eieren. Grote, bruine, witte, scharrel, biologisch, buiten, maïsgranen, omega-3. Ik weet het echt niet meer. Wat heb jij gekocht? Scharreleieren. Scharreleieren. Lekker, hè? Weet je wat ik vandaag ga doen? Ik ga naar een fantastische pluimveehouderij hier in Landgraaf. En hij heeft Freiland-eieren. Neem je scharrelei mee, geniet ervan. En we gaan gewoon op ontdekking naar het ei. Fijne dag. Hi. De familie Penhart in Landgraaf heeft maar liefst 24.000 kippen. Maar het eerste waar ik dan tegenaan loop zijn de aardbeien. En dat laat ik mooi niet liggen. Zalig. 24.000 kippen. De helft is Freilandkip en de helft is scharrel. Scharrel, voor zover als je kunt kijken, ik denk een paar hectare. 24.000 kippen. Is dat genoeg om een boterham van te smeren? Is het hier schoon? Ja. Ongelooflijk. Het zijn er wel velen hoor. Gaan we hier naar binnen? Ja, ja. Oké. Ik ga wel iets op mijn hoofd zetten. Ja? Want die vliegen overal naartoe. Leo. Ik vind het wel overweldigend hoor. Ja, dat is, ja. Wat zijn dit nou voor kippen? Welk soort is dit? Loeman Classic is het. Loeman Brown Classic. Nee, die doen niks. Die pikken. Kom maar allemaal pikken. Oh, dat vind ik echt wennen. Ja, ik moet gewoon even wennen. Die pikken gewoon. Die zijn de stieren. Je gaat als een soort acrobaat iedere dag je eieren pakken. Ja, dat is... Daar ligt er ook nog één. Maar ik kijk meestal al rond, dan hoef ik niet bij elke ding omhoog. Hier ligt er ook nog een. Ga weg. Een ei. Ja. Van de 24.000 die te moeten zijn. Leo, je zegt dat ze zich happy voelen. Hoe weet je dat nou? Dat het geluid wat ze maken, dat hoor je. Heel veel geluid produceren ze. Lawaai. Leo, lawaai. zeg maar gerust. Lawaai. We hebben het over die doosjes gehad. Hè? Dan sta je in de supermarkt en dan zie je Freiland en scharrel. Maar hoe noem ik dit nou? In welk doosje komt dit ei terecht? Dit is scharrelei. Dit is een scharrelei? Ja. Ik dacht dat het scharrelei was dat ze dan buiten liepen. Nee, dat zijn de Freilandkippen, die lopen buiten. Die hebben we hiernaast. En hoe laat gaan de Freilandkippen naar buiten? Want ze moeten eerst gelegd hebben. Ja, hè? om 10 uur. Om 10 uur. Nadat ze de eieren hebben gelegd. Om 10 uur gaan we de Freilandkippen loslaten. Nou, het wordt steeds relaxter hoor, om hier tussendoor te lopen. Je kunt gewoon dat tegen duwen. Duwen? Ja, doe maar. Kun je daar nou een goede boterham van smeren, van 24.000 kippen? Nee, eigenlijk niet. Je bent eigenlijk een kleine kippenboer. Ja, de kippenlandkaart is dat heel klein. Stel niet zoveel voor. Voor een boterham te moeten hebben aan de kippen moet je wel 60.000, 80.000 scharrelkippen hebben. 80.000? Ja. Maar waarom doe je dit dan als het niet genoeg is? Dus we hebben zelf dan die boerderijwinkel om de eieren beneden te verkopen. En we willen ze zelf gaan vermarkten. Maar in de handel is dit niet goed. Dus doordat je je eigen product verwerkt, geef je een meerwaarde en daar verdien je eigenlijk je boterham mee. Precies. 80, je zal er maar 80.000 kippen hebben zeg. Ja. Hiermee ben jij heer en meester over je kippen, hè? Het Ja. gedrag, het verbruik. Bijvoorbeeld kun je laten zien, wat hebben ze gedronken gisteren of vandaag? Gisteren hebben ze 214 milliliter gedronken. En voorgisteren 232 milliliter. Is het natuurlijk veel warmer geweest dan gisteren. Dan drinken ze ook iets meer. Dat doen wij ook. Dat doet die kip ook. En dat is ongeveer een groot glas water.
per kip. En Per dat is dag. dan per dag voor 24.000 kippen hoeveel? 5 kub water, 5000 liter water. 5000 liter water. En voer, kan ik daar ook iets van zien? Ja, ze eten ongeveer rond de 120 gram, 119 gram. Is dat goed? Is Dat dat zijn, ja, dat is goed. En het zijn voor de verduidelijking ongeveer 5 sneden brood per kip. zo'n kipje, Ja. 5 sneden brood? Ja, dat is Dat is 120 een gram. duur kipje. Ja, dit voeren is Nee, ook duur. serieus. Ja, maar daardoor leggen ze ook goed, is de productie goed, moet ook goed verzorgd worden. Wat zijn ze schoon? Ja, het moet ook schoon zijn voor eerste keus eieren, eerste klas. Eerste klas eieren. En ze Ja. krijgen een printje hier, hè? Printje, bedrijfsnummer. En dan ieder ei afzonderlijk wordt gewogen. Ja, En dan valt het in het juiste bakje. in het juiste bakje. Heb je XXL, XL, L en S, M en S. You can tell by a smile she's such a love child. And every man in this place would love to be in her space. Hoe lang doen we er nou over voordat alle eieren dan Dik 1,5 uur, 1,5 uur? dan zijn ze allemaal klaar. Wat doe je dan de rest van de dag? Nog een keer de kippen controleren. Ja? Nog een keer op de grond eieren. En ja, we hebben nog arbeiden en de rest van het bedrijf. Maar de winkel, dit doet je vrouw, hè? De winkel doet de vrouw. Hoeveel eieren staan er nu op zo'n pallet? 10.800 staan erop als die Niet. vol is. Ja, Dit zijn toch geen 10.800 eieren? ja, tel ze maar na. Tel ze maar. De meeste van deze eieren gaan naar de handel, hè? Ja. En een gedeelte verwerken jullie in de salades. Eens een ijsje. Wat verdien jij daaraan? Daar verdienen we op het moment niks aan. We krijgen op het moment 3,5 cent voor dit ei in de handel. En het kost je dus nu meer. Ja, het kost meer om te produceren. Hoe lang kan je dat volhouden? Ja, hoe lang kan je dat volhouden? Dat is de vraag. Hoe lang dit gaat duren. We hebben dus die boerderijwinkel, de eigen afzet, daarin kunnen wij nu nog een stuk compenseren. Maar als je ze puur naar de handel moet doen, dan wordt het heel moeilijk. Maar hoe- Dan kun je hoe- geen jaar, geen maanden volhouden. Nee, exact. Maar, Ja. maar hoe ziet het er dan uit? Hoe gaat die markt dan weer aantrekken? Nou, op het moment ziet het er niet zo best uit. Er zijn gewoon te veel eieren in Europa. Lig je er wakker van? Ja, lig je er wakker van, af en toe wel, ja. Ja. Dit is jouw land, hier ben je geboren, getogen, ben je zelf weer vader geworden. Ja. Vroeger zag het er natuurlijk heel anders uit. Vroeger stonden hier aardbeien en fruitbomen. Mijn vader had hier fruitbomen staan. Kersen, peren, van die zure kersen op de vlaar. Voor op de vlaai. En van die miemelen, van die rode Ja. bessen. Miemelen had hij. En waarom pruimen. waarom ben je dan omgegaan? Waarom heb jij gekozen voor de kippen? Mijn vader had toen ook al kippen, maar ik was 13 jaar toen hij stierf. En toen ja, hebben we al die bomen weg moeten doen, want daar hebben we hier akkerland van gemaakt. Want ja, wie moest dat onderhouden? Maar je was 13 jaar. Ja. Wat gebeurde er met je vader? Die had een spijker getrapt en dan hebben ze een foto gemaakt. En dan is hij aan gestorven. Omdat hij in een spijker getrapt is? Ja, was wel door zijn voet heen, helemaal er doorheen. En dan van de ene dag op de andere dag Nee, die hebben, verlies jij je vader. ja, een maand tijd. Dus 1 september in de spijker getrapt en 1 oktober gestorven. We hebben vergeten een spuit te zetten. Dat was het probleem. We hebben een spuit gezet die werkte de eerste 3 weken tegen tetanus. En voor die laatste week, die werkt dan langer, die hebben ze niet gezet. En na 3 weken heeft hij tetanus gekregen en toen was hij binnen een week dood. Hoe kwam dat nieuws binnen? Wie vertelde dat aan jou? Je vader is overleden. Ik zat toen op school. Ik zat in handarbeidles en die waren tussen de pauze, was net na de pauze. En tussen de pauze en was de familie op school geweest voor mij te komen halen. En dan werd ik uit de les gehaald, maar ik wist al hoe laat het was. En dan ben jij een jongetje van 13 en het bedrijf moet doorgaan. Ja, mijn moeder heeft het doorgezet allemaal. Die heeft de varkens toen weggedaan. We hadden een soort varkensbedrijf en dan hadden de kippen nog. De kippen heeft ze aangehouden met de huisverkoop van de eieren dan. Die verkocht eieren aan huis en wat aardappelen. En zo hebben we doorgewerkt en toen ik van school afkwam met 19 jaar,
ben ik hier langzaam begonnen met de boerderijwinkel, hebben we dat langzaam opgebouwd. Hey, we gaan aardbeien halen voor de winkel. Ja, is goed. Want dat moeten we ook nog doen. Ja. En jouw vrouw zit ook nog op ons te wachten. Kom. Nou, ik doe er gewoon één per keer. En niet voor het gewicht, maar ik weet niet of ik op een beet moet pakken. Goh, ik wist niet dat het hier zo mooi was. Ja, dat was wel mooi. Hè? Ja. We vergeten wel hoe mooi we welke streek we wonen. De laatste aardbeien van het land. Oké, ik heb voor jou een lekker bakje eiersalade klaarstaan. Eitjes van vanochtend? Uiteraard. Uiteraard. Krijg je van mij een lekker bakje aardbeien. Super. Alsjeblieft. Het was een heerlijke dag. Dankjewel. Ik ga ervan genieten en ik kom terug. Ja, leuk. Tot Veel ziens. plezier. Hi. Hoi. En wat leuk. Ja, wel gezellig. Ja, wat Ja. gezellig. Voor de middag. Ja, volgende week. Thank you.